De 4 woorden, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Het neetwaar van Justerjoen het ik in Friesland van skeerswargen. In heel Nederland hebben er zo'n 50.000 ontladingen west. Rondom in de provincie zwargen dat waar vaak problemen. Hier in Sint-Anne en ik op een Westereen. Bij Zwargcentrum Bruggelenkamp kwam het wetter naar binnen. Een tal bewoners moest haar keer maar uit. Nou, ik denk dat we te maken hebben met een behoorlijke skeer. Onze grote zaal, ons atrium, zit van een deel blank. En daarnaast binnen de gang is er een lange gang die ik helemaal blank stond. En er zijn een aantal appartementen waar we te krijgen hebben met waterskeer. In Tjom is het Vierjocht 2 keer in de Tjerkentoerslijn. En die zet het spontaan op een lieden. De provincie investeert de komende 4 jaar €104 miljoen. Dat heeft het college van deputaire steden van de morgen bekendmaken. Zo'n 20 miljoen stiert eerst nog op een bank als reserve en voor nieuwe kansen die het voorbij komen. Maar voor de rest van het geld is al een bestemming. Dat zetten we bijvoorbeeld in van Frieske Maren om dat uit te maken, voor banen te zorgen, voor wetsers. Voor de university campus zit er nog in. Dus er zitten tal van voorstellen die dat wij nou in investeren gaan. Dus in die zin is het een heel ambitieus programma van Friesland. Ik wordt er 4 miljoen investeerd om het Iepenbier voor 4 op peil te houden. Verschillende culturele instellingen, zoals als Oero, krijgen een structureel subsidie en er komt een mediafonds voor journalistieke projecten. Naast deze investering moet de provincie ook bezuinigen. Alle Friese culturele instellingen krijgen een kwatting van 5% op de subsidie. In Den Haag wordt geprotesteerd in de bezuinigings op de geestelijke zonzorg. Uit Friesland wordt onder andere actievierd door hulpverleners en cliënten van de verslavingszorg. Naast het protest werden bij Verslavingszorg Noord-Nederland het snijstjensten draait uit Lulke door de bezuinigings. Liekers in het Antonius ziekenhuis in Snits. Alleen nog 300 gevallen worden geholpen. De verwachting is dat er 10.000 medewerkers en cliënten in Den Haag actie vieren. Studenten die het Fries als tweede studie kiezen, horen bij de NHL geen extra collegegeld te betalen. De kosten voor een tweede studie kunnen tegenwoordig oprennen ons bedragen tussen de 5 en de 20.000 euro in dier. Dit is nevens de NHL een ramp voor de lietsere studies liek als het Fries. De school heeft nou besloten om Fries als enigste studie aan te bieden voor het standaard collegegeld van €113. In het gerechtshof in Ljouwert is het begonnen met het hege beroep in de zaak Marinus Ooms. Het beroep is ondertekend door de advocaten van het rijen vertochten. Marinus Ooms waard in oktober 2006 in zijn wedding in Houwerwijk met messtekken om het leven bracht. De inbrekkers tochten dat er €50.000 in huis hier, maar naaiden uit maar €50. Ze waren jaren ta 18, 15 en 10 jaar zelf veroordeeld. De zaak duurt zowat al 4 jaar. Broer Peter Ooms wil daarom dat er nou een einde om komt. Ja, heel graag zelfs. Het is nu deze 2 dagen nog, 3 dagen nog en dan over 14 dagen hopen we een uitspraak. En dan kan iedereen verder gaan met zijn leven. En ik denk dat Marinus niet anders had gewild. Een bijzonder tafereel in Oudebekeer. Er staan 15 spinners binnen dit waande voltemaat zien voor Nova Zembla, de nieuwe film van regisseur Reinoud Oerlemans. Voor de opnames van die Nederlandse film, dat onder andere uw Frieske topmodel Doutzen Kroes een rol in speelt, hebben de makers Spon Skippen wel nodig. Ze kwamen uiteindelijk in Oudebekeer terecht. Nou, die zie je dan op internet en dan moeten ze de spinnen hebben en dan zie je ze dat. En dan komen ze bij de Spin- en Verfkrant. En de Spin- en Verfkrant wordt dus door mij uitgejoen. Daar ben ik haatredacteur van. En zo kwamen ze bij ons en toen zeiden ze van nou, kan je hem dus daarbij helpen. En toen zeiden ze van nou, dat lukt wel. En zie je straks ook naar de film, dus je weer een stukje wol bleun? Ja, zeker weten. Al met al is er 50 kilo wol verwerken voor de film. Het is afkomstig van Skierp uit Makkingeer. Het waren er nog. Joen en vannacht is het meest droeg. Er staat een matige westenwind en het wordt een gratis alve. Morgen vallen de buien, maar kans op tonger en de temperatuur komt op een gratis 18 joggentje. De noordwestenwind is matig en vrij krachtig. Het vierde fruitsjoch vreet en in het weekend is het meest droeg waar, maar de temperatuur komt net boven de 20 graden uit. En zo vier, dit is een kwartiertje. Je kan je dadelijk zien naar hier en ik meld me maar meer Fries Nijs. Aan ze om 6 uur.